Contemplatie voor het zingen. De Sangha wordt uitgenodigd om terug te keren tot de ademhaling, zodat onze gezamenlijke energie van volle aandacht ons samenbrengt als één organisme en ons laat stromen als rivier zonder afscheidingen. Laat de hele Sangha ademen als één lichaam, zingen als één lichaam, luisteren als één lichaam, de grenzen van het denkbeeldig zelf doorbreken en ons bevrijden van het meerderwaardigheidscomplex, het minderwaardigheidscomplex en het gelijkwaardigheidscomplex. From the depths of understanding,
Of Biblical
Good morning, dear children. How are you? Goedemorgen, lieve kinderen. Hoe gaat het met jullie? Would you like to sit? Today's beautiful is this frog? Willen jullie allemaal heel mooi en rustig gaan zitten? So, wow. Okay, everyone. Can you sit like this? Kunnen jullie zo zitten, net als de kikker? Okay. Yeah. Do you have enough plus here? Yeah. Huh? Can you go a bit later back? And so he has blood. Yeah. Sitting blood. Can you sit like this? Hello? Kun je zo zitten? Okay. And with upright, with the back right. Recht op, met je rug recht. Up. Rechtop. Beautiful. Heel mooi. This is your model. Yeah? Dit is het model, oké? Okay, I let the frog sit here. Ik laat de kikker hier zitten. Can you do it a little bit higher? Yeah. Okay. And every time when you sit not very good, look at the frog. Telkens als je niet helemaal goed zit, dan kan je naar de kikker kijken. Okay. I would like to ask you, are you patient? Ik wil jullie graag vragen, zijn jullie geduldig? Do you know what is patient? Weet je wat dat betekent, geduldig? Yeah. Who know what is patient? Wie weet wat geduldig betekent? Yeah. What is patient? Wat is geduldig? That if you wait and a long time and you don't get frustrated. Als je lang kan wachten en niet gefrustreerd raakt. Is right? Yeah. Klopt dat? Ja. And here you have a lot of time to practice patience. En hier hebben we heel veel tijd om geduld te oefenen. Where do you think that you can practice patience? In the morning. Wanneer denk je dat je geduld kan oefenen? 's Morgens, zegt hij. 's Nachts. Ja, in de nacht. In the night. 's Nachts, hè? Ja. In the And night. can you sit now as beautiful as the frog? Kan je net zo mooi als die kikker gaan zitten? Okay, beautiful. And now, here you can wait. You can do this. And in the morning, or when you take your food, you have to stand up in very long queue. En 's ochtends als je je eten gaat halen, moet je in een lange rij gaan staan. Do you think that you can stand very patient and you breathe in and out? Denk je dat je heel rustig kan staan en in- en uitademen? Who can stand still and breathe in and out and wait until you are at your turn? En wie denkt dat hij heel rustig kan wachten en in- en uitademen en wachten tot je aan de beurt bent? Who can raise Steek je your vinger hand? maar op als je denkt dat je dat kan. Als je heel rustig kan wachten in de rij voor het eten. Beautiful. Wie kunnen dat allemaal? Beautiful. And Heel mooi. Yeah, thank you. Dank je wel. And now I would like to ask you, En nou wil ik jullie vragen, are you patient at home? zijn jullie thuis geduldig? Not for chocolate. Niet als het om chocola gaat. We will wait. Yeah. De middenweg. Yeah. Okay. Who think that you cannot be patient when there is chocolate? Yeah. Dus jij denkt dat je niet geduldig kan zijn als er chocola is. And you, who of you cannot be patient in other case? En wie kan er niet geduldig zijn in andere gevallen? Wie kan er niet geduldig zijn thuis? Als ik op scherm zit. When I'm at school. And what is this in your school? En, Why can you not be patient in your school? en hoe komt het dat je op school niet geduldig kan zijn? Ik bedoel scherm. Scherm. The computer screen. There's a lot of computer screen. Computer screen. And you cannot be patient. You wait until you win. En je kan niet geduldig zijn. I don't hear it. What did you say? I don't hear it. Win the computer game. Ja, kan je geduldig zijn met een computerspelletje? No.
Okay. And can you be patient with your parents? En kan je geduldig zijn met je ouders? Yeah. Yeah. Sometimes. Sometime. And you know, I would like to tell you a story. Yeah, please sit. Ik wil jullie graag een Beautiful. verhaaltje vertellen. Yeah. Can you sit a little bit back? Kun je netjes, mooi als de kikker gaan zitten? And a friend said that he cannot be patient in front of the chocolate. Eén vriend zei net, ik kan niet zo geduldig zijn als er chocola is. But you know, if you can practice to be patient, then later on, when you grow up, yeah, you will be a very good person. Maar misschien kan je makkelijker geduld oefenen als je weet dat als je groter wordt, je een hele goede iemand zou worden. And the people did an experiment. En de mensen hebben dus een keer een experiment gedaan. Yeah, they go to I don't know, for example, the kindergarten or a primary school. Dus ze gingen naar een kleuterschool of een basisschool. And they give the children some sweet. En ze gaven de kinderen wat snoepjes. Marshmallow. Do you know this? Weet je, ken je die? And today, and they ask the children to sit there and to be patient and to look at these sweeties, but don't eat until the mother or the father come. En toen legden ze dit snoepje voor de kinderen en ze zeiden, je moet er geduldig zijn en ernaar kijken totdat je moeder of vader komt. And they found out that the children who can wait and can be very patient later on, they are very good in the school. En toen hebben ze gemerkt dat de kinderen die dat konden, die heel geduldig konden zijn en wachten, dat die later heel goed werden op school. And they are very lovely to the parents, to the teachers, and to other people. En dat ze heel erg aardig zijn tegen hun ouders en onderwijzers en andere mensen. Yeah, and today I would like to find out who of you are patient. En vandaag wil ik graag weten wie van jullie zijn geduldig. And who will be the best person, the good person later on when you grow up. En wie wordt er later een hele goede persoon als je ouder bent. And now sit beautiful like the frog. En wie kan met zijn benen zitten als een kikker. And I will give you, every of you, a chocolate. En dan zal ik jullie allemaal een stukje chocola geven. And this chocolate sit in front, I lay down in front of every child. En die zal ik voor jullie neerleggen, voor elk kind. And you will have this chocolate until lunch. Maar je mag het niet opeten tot het middageten. You don't touch this chocolate. Dus je raakt de chocola niet aan. And if you can wait until after lunch to have this chocolate like a dessert. En dan kun je wachten om het stukje chocola als toetje te eten na het middageten. And then you will be a patient. You are a patient en child. als je dat kan, dan ben je een geduldig kind. Okay? Are you are you agreed? Willen jullie dat proberen? Yeah. We will back. Yeah, we will back. Ja. Okay. Oh. I have chocolate, and every child will have this chocolate in front of you, and you will sit down as still as this frog. En elk kind kan een stuk chocola voor zich leggen en dan zo stil gaan zitten als een kikker. Help me to distribute to everyone. Wie kan even helpen om het aan iedereen uit te delen? Please. Yeah. And please sit still. Sit still. En stil zitten. Yeah.
can you be very still? En kun je heel rustig zitten? But don't move. Niet bewegen. Like to sit down as still as this frog. Net zo stil als die kikker. Beautiful like this girl. Kijk eens naar dit meisje. Yeah. And have a smile on your face. En je kan een glimlach op je gezicht hebben. Yeah. And during this children program, you sit down still, smile, but not move your body. Can you try it? En kun je proberen om stil te zitten en te glimlachen en je lichaam niet te bewegen. And I will ask you some questions. En dan zal ik jullie zo een paar vragen stellen. When you sit still like this, what do you feel? Als je zo stil zit, wat voel je dan? I want to eat the chocolate. Ik wil die chocola opeten. Yeah. Who think other? Wie voelt iets anders? Nou, ik heb een soort van water in mijn mond. I have water in my mouth. It tickles a little bit. Yeah. And who think something else? Who think Iets something anders? else? Iets anders? Voel je iets anders? Yeah. Wat voel je als je zo stil Do you zit? think that you can wait until lunch? Denk je dat je tot het middageten kunt wachten? Yeah. Who think you can wait until lunch? Wie denkt dat hij tot het middageten kan wachten? Steek je vinger maar op. Yeah. Beautiful. Oh, she has a trick. She has a trick. Dan kan je gewoon niet naar de chocolaatje kijken, dan denk je er ook niet aan. Dus dan... So you can just not look at the chocolate, so you also don't feel you want to eat it. Thank you. And I would like to ask you, do you know that whether here we eat meat or fish? Do we eat meat or fish? En ik wil jullie nog wat vragen. Eten we hier vlees en vis? Nee. No. We don't eat meat. No. Yeah, we don't eat fish. We eten geen vlees, Ja. we eten geen vis. Why do you know why we don't eat meat or fish? Weten jullie waarom we geen vlees en vis Why eten? we eat vegetables? En alleen maar groenten eten. Anders moeten we de dieren doodmaken. Otherwise we have to kill the animals. Yeah. We should not kill the animal because we love the animals. We moeten Is de this dieren right? niet doodmaken, want we houden van de dieren. Klopt dat? Who say that you love the animals and you don't like to eat meat or Wie fish? houdt van dieren en wil geen vlees of vis eten? Yeah. Okay. Which animal do you like? Van do you welk love? dier houd je? Welk dier houd je? Paarden. Horses. Van welk dier houd jij? Hond. Dog. And who else? Wie nog meer? Which Schildpad. Turtle. turtle. Yeah. We don't eat turtle. Huh? We eten geen schildpad. Dolfijn. Dolfin. Dolphin. We don't eat dolphin We neither. eten ook geen dolfijn. And Frog. Kikker, frog. frog. The frog you don't eat. Oh, beautiful. No. But Eet geen the French, kikker. they eat frog, huh? Maar Franse mensen eten wel kikkers. A white fluffy dog. Wat? White fluffy dog. Een witte, donzige eend. A white, fluffy dog. Een witte hond. But not only animal we don't like to kill, but what is with your friends? Do you quarrel with your friend, fight with your friend? Dus de dieren willen we niet doodmaken. Maar hoe gaat het met je vrienden? Vecht je wel eens met z'n vrienden? Heb je er wel eens ruzie mee? No, you don't have enemies. Alleen met mijn vijanden. Maar je hebt geen vijanden. No. If you love someone, or love everyone, you don't have enemies. Als je van iedereen houdt, heb je geen vijanden. What do you think? What you mean with enemies? Wat bedoel je met vijanden? Mensen die Really? ik niet aardig vind. En die gemeen zijn. Mean. Mean, yes, they're mean. Can you be kind with the people
who are mean to you? En kun je ook aardig zijn tegen mensen die gemeen tegen jou zijn? Can you try In to het be begin, toen kind ze op school even? kwamen, deed ik dat wel. Kun je het proberen? You kan can het try. proberen. Beautiful, you can try. Heel goed. You don't eat your friends. No, you don't eat your friend. En je No. eet je vrienden niet op. Yeah. Okay. En ook geen And poezen. that means you are kind to the people. Je bent aardig tegen All mensen. people, you are kind to the animals. Aardig tegen dieren. Yeah. Okay. And yeah. En Okay. eet geen chocola. Yeah. Okay. Once again. Please sit down very beautiful. Gaan weer mooi zitten. Yeah. Can you sit very still? Kan je heel rustig zitten en heel stil zitten. Can you sit like the frog like this? Zoals de kikker daar. And sit down up with the back upright. En met je rug recht. Yeah. And you breathe in En je and ademt out. in en uit. Deep to your abdomen. Helemaal tot in je buik. And slow breathe out. En je ademt langzaam uit. Yeah. And you think of your beloved one, of your father, of your mother. En je denkt aan de mensen van wie je houdt. Van je vader, van je moeder. And you smile to them. En je glimlacht tegen ze. Breathe in. I smile to my father. Ik adem in en ik glimlach naar mijn vader. And breathe out. You say, hello father, I love you. En ik adem uit en ik zeg, hallo papa, ik houd van je. And now you breathe in. En nu adem je in You think of your en je mother. denkt aan je moeder. And you breathe out. You smile to your mother. En je ademt uit en je glimlacht naar je moeder. You can think of your mother in Mijn your moeder mind. is er niet, maar ik kan er toch aan haar denken. Close your eyes. Doe je ogen dicht Yeah. And think of your mother. en denk aan je moeder. And breathing out, smile to your mother. En ik adem uit en ik glimlach naar mijn moeder. And now I invite you to think of a person, a friend you love, you like. En nou mag je aan een vriend denken die je aardig vindt. Een vriend of een vriendin. Breathing in, Ik adem in I think of my best friend. en ik denk aan mijn beste vriend of vriendin. And breathing out, I smile with love to my best friend. En ik adem uit en ik glimlach met liefde naar mijn beste vriendje of vriendinnetje. Close your eyes. Doe je ogen dicht. Think of your best friend. Denk aan je beste vriendje of vriendinnetje. And smile to your best friend. En glimlach naar je beste vriendje of vriendinnetje. And now think of an animal En which denk you nu like. aan een dier dat je leuk vindt. Breathing in, Ik adem in you think of an animal which you like. en je denkt aan een dier dat je leuk vindt. Breathing out, smile with love to this animal. En ik adem uit en ik glimlach met liefde naar dat dier. And now a little bit more difficult. En nou een beetje moeilijker. I would like to invite you to think of someone. Yeah. Ik wil je uitnodigen om aan iemand te denken Who you don't like very much. die je niet zo heel erg aardig vindt. Breathing in, I think of a person Ik adem in en ik denk aan iemand who caused me a little bit difficulty.
die mij een beetje moeilijkheden geeft, die een beetje onaardig tegen mij is. Breathing out, I smile to this person with love. En ik and adem compassion. uit en ik glimlach naar diegene met liefde. Think of someone. Denk aan iemand. Do you have difficulties with him or with her? Met wie je een beetje problemen hebt. Smile to him, smile to her. Glimlach tegen diegene. And say to yourself, I try to do my best. En zeg tegen jezelf, ik zal mijn best proberen te doen. To be kind with this person. Om aardig tegen die persoon te zijn. Breathing in, I think of myself. Ik adem in en ik denk aan mezelf. Breathing out, I smile to myself. En ik adem uit en ik glimlach naar mezelf. Thank you, children. You are beautiful. You do Dank a jullie big wel, job. kinderen. Jullie zijn heel mooi en je hebt het heel goed gedaan. I can see that you are very patient. You can sit down quietly and what you just do, this is meditation. En ik zie dat jullie heel rustig en geduldig kunnen zitten. En wat jullie net gedaan hebben, dat is meditatie. And with this meditation, you practice your patience. En bij deze meditatie oefen je je geduld. Yeah. And when you have a lot of patience, then you can love other people, other animals. En als je heel veel geduld hebt, dan kun je van andere mensen houden en van andere dieren houden. And your next task is to keep this chocolate with you until lunch. En nou is jullie opdracht om die chocola bij je te houden tot het middageten. Even then that it will Zelfs als het een beetje smelt. Yeah. And then you will eat this after lunch. En dan eet je het na het middageten op. Do you think that you can manage to do this? Denken jullie dat je dat kan doen? Yeah. Please raise your hand. Steek je hand op als je denkt dat je tot het middageten de chocola kan bewaren. Yeah. Beautiful. Thank you a lot, children. Heel mooi. And Hartelijk then- bedankt, kinderen. And now by the next small bell, you stand up. En bij het volgende klank van het kleine belletje, dan sta je op. And you fold your hands. En je brengt je handen bij elkaar. And you bow down to your parents. En je buigt naar je ouders. And you go out very quietly. You En take your je chocolate neemt je with you. chocola en je gaat heel rustig naar buiten. And you will be very silent. Yeah.
So dear respected brother and sister, Lieve gerespecteerde broeders en zusters. thank you very much, Sister Somgim and children. Dank je, heel hartelijk bedankt, zuster Somjim en de kinderen. I think Sister Somgim should give each one of us a chocolate also. Ik denk dat zuster Somjim ook een stukje chocola moet krijgen. So we can try out like the children whether we can keep it until after lunch. En iedereen zou een stukje chocola moeten hebben, zodat we kunnen kijken of we het tot na de lunch kunnen bewaren. I will have a hard time with it. Het zal ook moeilijk zijn voor mij. In our life, we have to face many different circumstances. In ons leven komen we veel moeilijke situaties tegen. And every time it requires us to be patient. En elke keer moeten we daarom geduldig zijn. When we walk, right away we want to move forward. Als we lopen willen we meteen vooruitkomen. When we eat, right away we want to put the spoon into our mouth as soon as possible. En als we eten willen we de lepel zo snel mogelijk in onze mond stoppen. When we begin a Dharmatalk, we want to talk right away. En als we beginnen met een lezing, dan willen we meteen gaan praten. When we want to invite the bell, we cannot breathe for 3 breathing. We want to invite it right away. En als we de bel uitnodigen, dan kunnen we niet eerst 3 ademhalingen wachten, maar we willen hem meteen uitnodigen. When we want to share something with the friends, we want to speak right away. En als we iets met een vriend of vriendin willen delen, dan willen we meteen praten. And when we want to listen to someone, we said, come on, speak, come on, En hurry up. Als we naar iemand willen luisteren, dan zeggen we ook, kom op, zeg het nou, schiet op. Deep within us, there is this force moving us forward. En diep in ons hebben we een kracht die ons vooruit doet gaan. There's a force deep within us. Er is een kracht diep in ons. We have our consciousness, the upper part of our We consciousness. hebben het bovenste deel van ons bewustzijn. This is an upper part of our consciousness. Het bovenste deel van ons bewustzijn. And we have a lower part of our consciousness. En we hebben het onderste deel van ons bewustzijn. And underneath, there is always this undercurrent, understream. En daaronder is altijd die onderstroom. Always pushing us to move forward. Die ons altijd aanzet om vooruit te gaan. Moving into the future. Naar de toekomst. And we want to move so much that we don't really have time to enjoy what is happening right now. En we willen zo graag vooruit dat we niet eens tijd hebben om te genieten van wat er nu gebeurt. And patience become a very essential element of spiritual training. En geduld wordt dan een heel essentieel onderdeel van onze spirituele training. If we read scripture of all of the spiritual tradition, we notice that everywhere praise the quality of patience. Als we de geschriften lezen van verschillende spirituele tradities, dan zien we dat overal geduld wordt aangeprezen. Confucius said that if we cannot bear the small thing, we cannot accomplish the bigger things. En Confucius zegt dat als we
niet eens met kleine dingen geduld kunnen hebben, hoe kunnen we dan de grote dingen aan? In Vietnamese, we have this word nhẫn. In Vietnamees hebben we het woord nhẫn. Nhẫn is a bearing. En nhẫn betekent verdragen. We have a sister whose name is Nhẫn Ngim. En we hebben ook een zuster en die heet zuster Nhẫn Ngim. And she's the attendant of Thai now in Thailand. En zij is nu Thais assistent in Thailand. And Nhẫn is to carry it. En Nhẫn betekent het verdragen, het dragen. The most beautiful image of Nhẫn is a mother carry a baby in her stomach. En het mooiste beeld bij Nhẫn is een moeder die een kind in haar buik draagt. Imagine that you have a block of something in your stomach. Stel je voor dat je een blok van iets in je buik hebt. And every day that block grow up so it have more weight. En elke dag wordt dat blok groter en zwaarder. First is only a few milligram. Eerst is het maar een paar milligram. Then it's going to a few gram and then kilo. En dan wordt het een paar gram en dan kilo. How heavy a baby weight? What is the most heavy baby? What is the weight of a baby? Hoe zwaar is een baby? 3 tot 5 kilo. Yeah, 3 to 5 kilo. 3 tot Imagine 5 that kilo. you carry something Stel and je every day voor it's growing dat je, until it becomes 3 to 5 kilo. stel dat je iets in je hebt dat langzaam groeit totdat het 3 tot 5 kilo is. So the mother carry this growing thing in her stomach, in her belly, for 9 months. En More than 9 months. moeder draagt dat groeiende ding in haar buik voor 9 maanden. And the mother has to have a lot of nhẫn. She must have this quality of nhẫn, of bearing things. Haar moeder die heeft heel veel nhẫn, heel veel nodig. Ze moet het allemaal kunnen verdragen. If she doesn't have this quality of bearing things, nhẫn, it's difficult for her to carry these heavy things day after day. Als ze die kwaliteit niet heeft om dingen te kunnen verdragen, dan is het heel moeilijk voor haar om dat zware ding dag na dag te dragen. But the mother can carry the little baby inside her belly because she has a deep love for her child. Maar de moeder kan dat kleine babytje in haar buik dragen, omdat ze een diepe liefde heeft voor dat kind. According to the sutra, Volgens de sutra, the day the queen Maya conceived Siddhartha, the Buddha to be, she felt so happy. en volgens de traditie was koningin Maya zo blij om de Boeddha te ontvangen. According to the legend, one day she dreamed, and her dream there was this beautiful white elephant with the 6 tusks, very huge, walking from Himalaya down and enter into her belly. The next day she conceived Siddhartha. En zo, volgens de legende had zij een droom van een prachtige witte olifant met hele grote slagtanden die van de Himalaya naar beneden kwam en in haar buik. En de volgende dag heeft ze de Boeddha ontvangen. Ze was in verwachting. Ja. If you want to train yourself to have this quality of patience, imagine that there's this white elephant from Himalaya going to your belly, settle there and growing, and you hold it every day.
En dan als je die kwaliteit van geduld wilt aankweken, dan kun je je voorstellen dat die grote olifant van de Himalaya komt en zich in je buik nestelt en elke dag groeit. And the Queen Maya was so happy. En koningin Maya was zo blij. During the whole time, she felt so pleasant in her body, so relaxed. En de hele tijd voelde ze zich zo prettig in haar lichaam en zo ontspannen. Siddhartha continued to grow in her baby from few milligram to 3 to 5 kilo. But she feel very light. Strange. En dan Siddhartha, haar baby, die groeide in haar van een paar milligram tot een paar kilo. Maar ze voelde zich heel licht en dat is vreemd. It's not a burden anymore, but it is a joy to carry something. Het is geen last meer, maar het is een vreugde om het te dragen. It is a joy to carry something. Het is een vreugde om het te dragen. Mm-hmm. And once she has this feeling, she also feel that she doesn't have to move forward. She doesn't have this push from the lower consciousness. She can enjoy the present moment. En toen ze een keer dat gevoel had, had ze niet meer die drive om vooruit te komen uit het lagere bewustzijn, maar ze kon genieten van het huidige moment. It's so pleasant that she just want to have this experience, to continue with this experience, to carry something. Het was zo aangenaam dat ze enkel maar met deze ervaring wou zijn om iets te dragen. We all have the Buddha nature. Wij hebben allemaal de Boeddha-natuur in ons. And within us there is a Buddha waiting to be born. En in ons is er een Boeddha die klaar is om geboren te worden, die wacht om geboren te worden. And the capacity to bear this Buddha within us will make us into a Buddha. En het vermogen om die Boeddha in ons te dragen zal ons tot een Boeddha maken. Maya, the Queen Maya, had so much love for Siddhartha within her. En koningin Maya had zoveel liefde voor Siddhartha in haar. And one of our practice is to love deeply the Buddha nature within us, the Buddha within us. En een van onze beoefeningen houdt in om heel diep van die Boeddha-natuur in ons te houden. That is, we learn to really treasure, enjoy being of what we have in right now. En dat betekent om echt die vreugde te voelen, om te zijn met wat we op dit moment hebben. We learn to be with what happened to us and not to be carried away by this force underneath pulling us forward. We leren om te zijn met wat er met ons gebeurt en niet meegesleept te worden door die kracht in ons die ons vooruit duwt. This force underneath our lower consciousness is called, in Buddhism, is called the impulse. Dus die kracht in ons lagere bewustzijn wordt in het boeddhisme impuls genoemd. Impulse, in Vietnamese, is a han nghiệp. En in het Vietnamees is het han nhiem. Or karmic formation. Of karmische formatie. It is the force that has been accumulated over the time. Het is een kracht die we in de loop van de tijd hebben opgebouwd. In this present life. In dit huidige leven. It has been accumulated. This force has been accumulated within us. Heeft het zich opgestapeld in ons, is het groter geworden. Due to our own habit of doing things very quickly. Door ons eigen gewoonte om de dingen heel vlug te doen. And it's also due to the collective consciousness of the society pushing us forward very quickly. En ook door het collectieve bewustzijn in de samenleving die ons heel sterk vooruit duwt. Now the economic
is the key factor for everything. Tegenwoordig is? Economic. Is de economie de sleutelfactor van alles. Everyone was looking for money. Iedereen loopt achter geld aan. And try to maximize their benefit. En probeert winst te maken. And we don't have any quality for life anymore. En we hebben geen kwaliteit van leven meer. We try to make things as quickly as possible so that we can have the profit. En we doen dingen zo snel mogelijk, zodat we de winst ervan kunnen hebben. We have our newly built kitchen. We hebben een nieuwe keuken. And it is in operation since April. En die werkt sinds april. Die is in gebruik sinds april. And the brother and sister noticed that there's a lot of smell inside the kitchen. En de broeders en zusters hebben gemerkt dat er heel een bepaalde geur in de keuken is. Stank. And I also come and try to understand the problem. And I noticed also there's a lot of smell when the brother and sister was cooking. It's very stuffy. En ik ben ook een keer gaan kijken om dat probleem te begrijpen. En ik heb ook gezien dat er een hoop geur of stank is als de broeders en zusters koken en dat het heel erg benauwd is. And when the brother and sister serve the food, the high pressure in the kitchen will push the air out and the whole floor here will smell food. En dan als de broeders en zusters het eten serveren, dan zal die hoge druk die er in de keuken is, die geur naar buiten duwen en dan ruikt alles hier naar eten. When we build that ventilation for the kitchen and the dining hall, we have several companies to choose from. Toen we de ventilatie voor de keuken en de eetzaal aanlegden, konden we kiezen uit verschillende bedrijven. We have a technical advisor, we have an architect, we have a Phap engineer, specialist. Een technisch adviseur en een architect en allerlei specialisten. And we try our best. And after that, I tell the architect, the installation company, the engineer, the planning engineer, that there's something wrong. En hebben ons best gedaan, maar daarna vertelde ik de architect en die ingenieur, het planningsingenieur en degene die het geïnstalleerd heeft, dat er iets fout is. And it took more than 2 months and a half. They defend themselves, they said, no, there's nothing wrong. En het duurde 2,5 maand en ze verdedigden zichzelf en zeiden nee, er is niks aan de hand. But I'm carrying this baby Buddha, I know it's right. En ik draag deze baby Boeddha en ik weet dat het waar is. I trust in my insight, so I said, no, it's not right. En ik had vertrouwen in het inzicht dat ik had en ik zei nee, er is iets niet goed. And then lately, it turned out that everything is wrong. En later bleek dat alles verkeerd is. The cooking stuff is like this. In the plan, the ventilation has to be over this cooking part. So like so. Er zijn van die kookeilanden en volgens het plan moet die ventilatie daarboven zijn. But the construction was shift. It's not outside. So let's say this is the stuff. Then the ventilation is supposed to be like this. Dus de ventilatie zou zo moeten zijn. But they build it like this. Maar ze hebben het zo gebouwd. Exactly over it. Precies daarboven. So the air is not absorbed. Dus de lucht kan niet omhoog gaan. And also there is a problem with the circulation of the air. They call induction. En er is ook een probleem met de circulatie van de lucht en dat noemen ze inductie. So now we have big trouble with our kitchen. En nou hebben we grote problemen met onze keuken. And for almost 3 months,
En They voor deny that they do something wrong. bijna 3 maanden hielden ze voor dat er niks aan de hand was. But now things slowly come out to light. En nou komen de dingen langzaam aan het licht. The moment things come out to light, in Buddhism we call it min. Het moment van dat het aan het licht kwam, dat noemen we in het boeddhisme min. Due to ignorance is woman. Woman is no light. Min is light. Min betekent licht. En door onwetendheid was er eerst geen licht. Woman is no light. Vomin is geen licht. No clarity. Geen helderheid. Due to no clarity, it will condition and pause. En omdat er geen helderheid is, dan zal er een impuls ontstaan. The moment we have min clarity, En op het moment dat we min hebben, dus helderheid, min, then we'll be able to embrace this impulse. dan zullen we in staat zijn om die impuls te omarmen. And we are able to see into the true reality, the true nature. En dan zullen we in staat zijn om in de ware werkelijkheid te kijken, de ware natuur, de ware aard. The company has ignorance because they base their action on profit. En dat bedrijf, dat is onwetend, omdat ze zich baseren op winst maken. The gain, the profits blind their eyes. And even though that is true that there's something wrong, they deny it. En die winst, dat verblindt hun ogen. En zelfs als het waar is en er is iets fout, dan ontkennen ze het toch. But the moment we have min clarity, we'll be able to transform this impulse, this karmic formation. En op het moment dat we min hebben, die helderheid, dan zullen we in staat zijn om die impuls of die karmische formatie te stoppen, te omarmen. The Queen Maya, when she carry the baby Buddha, she has a lot of clarity. En toen koningin Maya de baby Boeddha droeg, had ze heel veel helderheid. She is not pushed by this unconscious force underneath her mind. En ze werd niet voortgestuwd door die kracht in haar geest. She has enough clarity to enjoy life. En ze had genoeg helderheid om te genieten van het leven. She has enough clarity to see what is going on right now and right here. En ze had genoeg helderheid om te zien wat er hier en nu aan de hand was, gaande was. When we visualize or imagine that we are carrying a baby Buddha within us, we developing a mind called the mind of love, the bodhisattva, the mind of love. En als we ons voorstellen dat we een baby Boeddha in ons dragen, dan ontwikkelen de geest van liefde, bodhicitta. Bodhisattva. Bodhicitta. Citta is the mind. Citta is de geest. And bodhi is love or understanding. En bodhi is liefde of begrip. And the person who has this bodhisattva in his or her heart is called a bodhisattva. En degene die dat bodhicitta in zijn of haar hart heeft, hoe noemen we een bodhisattva? That is a being. Dat is een wezen. Who is on the path of understanding and love. Die op het pad is van begrip en liefde. And yesterday, Sister Sister Gina said that a bodhisattva is the one who has a lot of patience. En gisteren zei Sister Unium, Sister Gina, dat een bodhisattva iemand is die heel veel geduld heeft. And he or she has the capacity to bear a lot of difficulty. En hij of zij is in staat om heel veel moeilijkheden te verdragen, te dragen.
the capacity to bear the difficulty. Scientists do experiments. The capacity to bear the difficulty. The scientists, they did experiment on it to see how we can bear the difficulty in our life. Wetenschappers hebben een experiment gedaan over hoe we moeilijkheden kunnen verdragen. And one of the very famous experiment was the marshmallow experiment. En een van de meest beroemde experimenten is het marshmallow. Marshmallow is a type sweet. Marshmallow experiment, dat is een snoepje. Yeah. And they have carried out in many preschool, primary school. En dat hebben ze op heel veel kleuterscholen, basisscholen uitgevoerd. They give the child a piece of marshmallow. Ze geven het kind een stukje marshmallow. And they said, don't eat this piece of sweet. En dan zeggen ze, eet dat snoepje niet op. And if you can hold on to it, when I return, I give you another piece, so you have 2 pieces of marshmallow. En als je dan vol kan houden tot ik terugkom, dan geef ik je er nog 1. Dus dan heb je 2 marshmallows. The psychologists or the modern scientists, they define patience is the capacity to trade off for what is happening right now for a future value, for future worth. Dus de moderne psychologen en wetenschappers definiëren geduld zo dat het is het vermogen om datgene wat er nu is los te laten voor toekomstige profijt. So if I can sacrifice not to eat the marshmallow right now, in the future I can have 2 pieces Dus instead als of ik 1. het offer kan maken om die marshmallow niet nu op te eten, dan kan ik in de toekomst 2 stukken hebben. So they look it from the angle of economy, Dus benefit. ze bekijken het uit de hoek van economische profijt. They look it from the angle of being able to gain something when we are able to sacrifice the present. Dus ze bekijken het vanuit de hoek dat we iets zullen winnen als we het iets in het heden opofferen. And they find out 14 years later, they continue to follow these children for 14 years. En 14 jaar later, want ze hebben die kinderen 14 jaar gevolgd, toen ontdekten ze. They find out that the children who are able to push aside their desire for what happening in the present, the marshmallow, and wait until they have 2 marshmallow, those children are doing very well in the school. En ze ontdekten dat die kinderen die in staat waren om die marshmallow op dat moment opzij te zetten, om dan in de toekomst 2 marshmallows te hebben, dat waren de kinderen die het heel goed deden op school. And those children is their natural capacity. They have a very good relationship with their parents. En ook is het natuurlijke vermogen van die kinderen om een hele goede relatie met hun ouders te hebben. They have a good relationship with their friends and they can study very well because they can focus on their subject of study. En ze hebben een hele goede relatie met hun vrienden en ze kunnen heel goed studeren, want ze kunnen zich concentreren op het object van hun studie. And scientists think that patience is partially genetic. En de wetenschappers denken dat geduld gedeeltelijk iets genetisch is. That is, each one of us have this capacity within us to a certain degree by genetic. Dus ieder van ons heeft tot een zekere hoeveelheid van dat vermogen in zich door onze genetische aanleg. And they also, in other experiment in the last, in the decade follow it, in America, scientists also discovered that
different people have different capacity for different kind of patient. In de tientallen jaren daarna hebben ze nog verder onderzoek gedaan en hebben ze ontdekt dat verschillende mensen ook een verschillende aanleg hebben voor verschillende soorten van geduld. For example, as a partner, for example, in your relationship, perhaps your husband is very patient in fixing the car and the computer. Bijvoorbeeld in een relatie, het kan het zo zijn dat je echtgenoot heel veel geduld heeft als hij de auto repareert of de computer repareert. But he does not have a lot of patience to raise the child. Maar hij heeft niet zoveel geduld om zijn kind groot te brengen. Or he doesn't have a lot of patience to cook a good meal for you. En hij heeft ook niet zoveel geduld om een goede maaltijd voor je klaar te maken. And the wife has a lot of patience to raise the children. En de echtgenote die heeft misschien heel veel geduld voor het opvoeden van de kinderen. But when you ask her to come and fix the computer, she feels a lot of frustration. Maar als je haar vraagt om een computer te komen repareren, dan voelt ze zich heel erg gefrustreerd. So when we are patient, it doesn't mean that we are patient to everything. Dus als we geduldig zijn, dan betekent dat niet dat we overal geduldig mee zijn. There are some area that we are more patient than other area. Er zijn bepaalde gebieden waarin we meer geduldig zijn dan andere gebieden. In Buddhism and in spiritual tradition, patience is thought of differently. Patience is thought of in a different way. Dus in de verschillende boeddhistische tradities wordt er op een andere manier over geduld gesproken. Patience is not the capacity to trade off something of the present for the future. Geduld is niet het vermogen om iets uit het heden om te wisselen voor iets in de toekomst. But patience is a capacity, a spiritual capacity for us to live happily in the here and in the now. Maar geduld is een spirituele capaciteit waardoor we gelukkig in het hier en nu kunnen leven. We don't trade off the present for some benefit in the future. Dus we ruilen niet het heden in voor een bepaalde voordeel in de toekomst. But it is a quality that enrich our life, making our experience deeper every day, at every moment. Maar het is een kwaliteit die ons leven verrijkt en die onze ervaring elke dag en elk moment dieper maakt. Listen to one sound of the bell. Enjoy being patient, listening to the sound of the bell. Dus, We are practicing patience now. Geniet van geduldig luisteren naar de bel. Nu oefenen we geduldig zijn. When we listen to the sound of the bell, we learn to go back to ourselves, be aware of ourselves. Als we luisteren naar de klank van de bel, dan gaan we terug naar onszelf. We komen terug bij onszelf. And we learn to recognize this impulse, this force underneath our consciousness that carry us forward. En we leren om die impuls van ons lagere bewustzijn te herkennen die ons vooruit stuwt. And we learn to embrace this impulse within us.
En we leren om die impuls in ons te omarmen. We don't need to go anywhere in order to be happy. We are already happy here, right now. En we hoeven nergens heen te gaan om gelukkig te zijn. We kunnen hier en nu gelukkig zijn. We don't need to move forward in order to be happy. We are already happy now. We hoeven niet vooruit te komen om geduldig te zijn. Om gelukkig te zijn. We zijn nu al gelukkig. And it is a spiritual training for being patient. En dat is een spirituele training om geduldig te zijn. And that's what we mean by patient in a spiritual tradition. En dat is wat we in de spirituele traditie geduld noemen. We don't trade off the benefit of the present for some benefit in the future. Dus we ruilen niet het voordeel op het huidige moment in voor een voordeel in de toekomst. So there is a baby Buddha within every one of us. Dus er is een baby Boeddha in ieder van ons. The moment we practice being patient, we allow this baby Buddha to be born. En als we het oefenen om geduldig te zijn, dan kan die Boeddha geboren worden. In Buddhism, the Mahayana Buddhism, there is the 6 door or 6 ways of helping the Buddha within us to manifest. En dus in het Mahayana Boeddhisme zijn er 6 deuren of 6 manieren van hoe we die Boeddha in ons zich kunnen laten manifesteren. We call it the 6 paramita. En we noemen dat de 6 paramitas. That is the 6 boat. En dat zijn de 6 or 6 mean boten that carry 6 us manieren that carry us to the other shore. die ons naar de andere oever brengen. So let's say this is a river. Dus stel je voor dat dit een rivier is. And this river has a lot of danger. En er zijn heel veel gevaren op die rivier. And this river is the river of life. En dat is de rivier van het leven. We talked about the river of life last Sunday in the public talk. En we hebben het afgelopen zondag in de publieke lezing gehad over de rivier van het leven. And the 6 paramita help us to go from one shore of the river to another shore safely. En de 6 paramitas helpen ons daarbij om van de ene kant van de rivier veilig naar de andere kant te gaan. It is the 6 way to help us to go through the danger of life. En het zijn 6 manieren om ons te helpen om door de gevaren van het leven heen te gaan, om die te overkomen. And in this 6 paramita, the first one is giving or generosity. En van die 6 paramitas is de eerste geven of vrijgevigheid. The second is mindfulness training. En de tweede zijn de aandachtsoefeningen. Mindfulness training. The third is endurance or patience. En de derde is volhoudingsvermogen of geduld. Or endurance. Volharding, volhoudingsvermogen. The fourth is the right energy or right diligence, En right effort. voor de vierde is de juiste inspanning, de juiste ijver. The fifth is collectedness En de vijfde is or concentration. concentratie. Concentration. Samadhi. Samadhi. And the sixth is wisdom or insight. En de zesde is wijsheid of inzicht. And patience or endurance is one way to help us to cross the danger of life.
En geduld of volhoudingsvermogen is een van de manieren om ons te helpen om de rivier van het leven over te steken. And patience is something we can develop as a bodhisattva. Geduld is iets wat we kunnen ontwikkelen als een bodhisattva. And in order to develop our patience, our spiritual patience, we need to train other factor. The other factor is the giving, mindfulness training, right effort, collectedness and wisdom. Dus om dat geduld te ontwikkelen moeten we die andere elementen ook trainen. Dus dat is vrijgevigheid, de aandachtsoefeningen, de juiste inspanning, concentratie en inzicht. At the end of this row of training, we achieve a state called vô sanh pháp nhẫn. En als we die training volbracht hebben, dan komen we aan bij een staat en die heet Again, you see this word nhẫn. Vô sanh pháp nhẫn. Vô sanh means no death, no birth, no death. Vô sanh betekent geen geboorte, geen dood. Or is deathlessness. Dus doodloosheid. Deathlessness. And Phap is the Dharma, or the way. En Phap is de Dharma of de weg, het pad. And Nhẫn is bearing. En Nhẫn is verdragen, dragen. Bearing, carry. Verdragen of dragen. When we begin the practice, als we met de beoefening beginnen, we have some idea about deathlessness. Hebben we wat ideeën over doodloosheid, geen dood. And thanks to this insight, we can have more patience for life. En door dat inzicht hebben we meer geduld voor het leven. We can face life. We can face the difficulty of life thanks to the capacity of being patient. We kunnen de moeilijkheden van het leven aan door het ontwikkelen van geduld. Vô sanh or deathlessness mean that things happen because of condition. En vô sanh of doodloosheid betekent dat de dingen gebeuren door de voorwaarden, door de condities, de situatie. We try our best. We doen Doing ons something. best. We doen ons best om iets te doen. But whether it is successful or not, there are other multiple conditions that support the success of an event. We kunnen iets doen, maar of het succes heeft of niet, dan zijn er allerlei voorwaarden of condities aanwezig die ervoor zorgen dat dat ook echt succesvol wordt. For example, when we raise our children, Zoals bijvoorbeeld als we onze kinderen opvoeden. we try our best to help him or her to become a good person. Dan doen we ons best om hem of haar te helpen om een goed mens te worden. We give him or her best education possible. We geven hem of haar de best mogelijke onderwijs. Best living condition possible. En de beste leefomstandigheden. Best care and love. En de beste zorg en liefde. But when the children grow up, he or she might turn out someone we don't know. Maar als die kinderen groot worden, dan kan het iemand worden en we weten nog niet hoe of wie. If we already do everything in our capacity, then our mind should be at peace. Maar als we alles gedaan hebben wat in ons vermogen lag, dan zou onze geest in vrede moeten zijn. If the child turn out to be good, it is not only because of us who do a very good job. En als het kind uiteindelijk het goed doet, dan is dat niet alleen maar door ons die het goed hebben gedaan. We don't take the full credit for it.
We don't take the full credit for it. We hebben daar niet, we krijgen daar niet de full credit, het volledige krediet voor. There are other people who are responsible for the blossoming, good blossoming of our children. Er zijn ook andere mensen verantwoordelijk voor het opbloeien van onze kinderen. Perhaps among them is one uncle or one aunt that we don't like at all. Misschien is er een oom of tante die wij helemaal niet zo aardig vinden. But that person, the little child, has a good connection to him or to her, and he or she was able to give a good social support for that child. Maar dat kind heeft wel een hele goede binding met die persoon. En diegene heeft hem of haar, dat kind, goede dingen gegeven om hem te helpen. Without us knowing it. Maar wij wisten daar niks van. So we don't take the full credit for the success of the event. Dus wij krijgen niet het volledige krediet voor dat succes. And we are not completely responsible for the failure of the event. Maar we zijn ook niet volledig verantwoordelijk als het een mislukking wordt. We are partially responsible. Maar we zijn gedeeltelijk verantwoordelijk. We try our best, but it continues to fail, then it failed. We hebben ons best gedaan, maar als het niet gelukt is, dan is het niet gelukt. It does not do us any good if we sit there and we blame ourselves. Het helpt niks als we daar zitten en onszelf de schuld geven. When we fall onto the ground, als we op de grond vallen, by a little stone, door een steentje, the best way is to stand up and continue our journey. En dan is het beste om op te staan en onze reis voort te zetten. You don't stand there and find a little stick and hit the stone. You little stone, you stupid stone, you prevent my way. Je gaat niet een stok zoeken om dat steentje te slaan en jij stomme steen, hoe kun je mijn weg versperren? So that is called Vosan. En dat heet Vosan. That means in life there are multiple conditions for an event, for the happening of the event. En dat betekent dat er in het leven heel veel verschillende voorwaarden zijn waardoor een gebeurtenis gebeurt. But due to our ignorance, maar door onze onwetendheid, once the event happens, whether it's successful or failure, there is this karmic formation, the impulse underneath us, forcing us, pushing us into a particular direction. Maar als dat gebeurtenis gebeurt, en of het succesvol is of niet, er is dat die impuls die ons in een bepaalde richting op duwt. But thanks to the insight of Vosan, the insight of deathlessness, the insight of no birth, no death. Maar door het inzicht van Vosan, van doodloosheid, van geen geboorte, geen dood. And if we can bear this insight, if we can carry this insight, Nyang is bearing, carry. En als we dat inzicht kunnen dragen, Nyang betekent dragen of verdragen. Then you allow Min clarity, the Buddha, to be born within you. En dan help je die Min, die helderheid, de Boeddha in je om geboren te worden. So when we begin the path of the practice, we are all bodhisattva who has a little bit of insight of Vosan Phap Nyang. En als we de weg beginnen, dan zijn we allemaal beginners die een klein beetje van het inzicht hebben van Vosan Phap Nyang. You are learning Vietnamese today. Jullie leren vandaag Vietnamees. Later on you will know Vosan Phap Nyang is what I mean. En later zullen jullie weten wat ik bedoel met Vosan Phap Nyang. And the bodhisattva have different stages. En er zijn verschillende stadia voor de bodhisattva. Depend on different tradition, there are different stages. En het hangt af van de verschillende voorwaarden die aanwezig zijn en er zijn dus verschillende stadia. And there is a Vosan Phap Nyang bodhisattva. En er is een Vosan Phap Nyang bodhisattva.
the title of the Bodhisattva is Vosan Phap Nhẫn. En de naam van die bodhisattva is Vosan Phap Nhẫn. And that Bodhisattva is very close to being a Buddha. En die bodhisattva is heel dicht bij, die is bijna een Boeddha. They say this is the level of the Buddha. And Vosan Phap Nhẫn is the Bodhisattva that is very close to Buddha. Laten we zeggen dat dat de Boeddha is en die bodhisattva Vosan Phap Nhẫn is heel dicht bij de Boeddha. And that is the Bodhisattva who can always carry this insight within him or her. En dat is de bodhisattva die altijd in staat is om dat inzicht in zich te dragen. And this insight, the capacity to carry this insight is thanks to the practice of the 6 paramita. En het vermogen om dat inzicht te dragen, dat is dankzij de beoefening van de 6 paramita's. First, the practice of generosity. Allereerst de beoefening van vrijgevigheid. The impulse force us in a single track, single lane on the highway. De impuls die duwt ons één bepaalde weg op, kant op. We don't have any love for anyone else, only us. We hebben geen liefde voor iemand anders, we houden alleen van onszelf. This impulse carry us in the direction of self-love. En die impuls die duwt ons in de richting van zelfliefde, liefde voor onszelf. We don't look for the benefit of anyone. We proberen niet om het voordeel van anderen, voor het andere voordeel te bezorgen. We try to collect all of the benefit for ourselves, all of the good things for ourselves. We proberen alle goede dingen, alle voordelen, alle winst voor onszelf te houden. We try to gain as much as possible. We proberen zoveel mogelijk te winnen en te verdienen. But the practice of giving or generosity help us to release this impulse. Maar de beoefening van geven of vrijgevigheid helpt ons om die impuls los te laten. Release this impulse of self-love. En deze impuls van zelfliefde los te laten. Practicing giving or generosity. Het beoefenen van geven of vrijgevigheid Can be done in many different ways. kan op heel veel verschillende manieren gebeuren. For example, today, when you look at someone, you offer him or her a smile. Bijvoorbeeld vandaag, als je naar iemand kijkt, dan bied je hem of haar een glimlach aan. A smile is very important. It's a wonderful, very good gift that you can give. En een glimlach is heel belangrijk. Het is een van de mooiste geschenken die je kan geven. You are carried by this impulse. En je wordt voortgestuurd door deze impuls. You are imprisoned in your mind with this unconscious force. En je zit gevangen in je geest met die onbewuste impuls. And then suddenly you see someone, and if you can stop a moment and look at him or her in your eyes with great appreciation and smile to him or to her. En als je een moment stopt en iemand tegenkomt en naar hem of haar kijkt met je ogen en naar hem of haar glimlacht. Then suddenly you get out, you go beyond this impulse of self-love. En dan kom je ineens over die impuls van zelfliefde heen. And in smiling to him or to her, you are practicing patience to him or to her. En als je naar hem of haar glimlacht, dan beoefen je geduld ten opzichte van hem of haar. You don't wish him or her to become someone else for you to smile. Je wenst niet dat je wou niet dat hij of zij iemand anders was waarna je kon glimlachen. Exactly the way she is, the way he is right now. In whatever way you smile to him or to her. Dus, zoals hij of zij op dat moment is,
precies zoals hij op dat moment is, zo glimlach je naar hem. And you practicing vô sanh pháp nhẫn to him or to her. En dan oefen je Vô San Phap Nhan. Because you know he or she is a manifestation of multiple conditions. Want je weet dat hij of zij een manifestatie is van een heleboel voorwaarden. He or she is not limited to the person standing in the front of me. Hij of zij is niet beperkt tot de persoon die hier voor mij staat. He or she is the result of her ancestor, of her culture, of his or her education. Everything manifests right now. En hij of zij is het resultaat van haar voorouders, cultuur en onderwijs en dat alles staat hier nu voor je. When you smile to him or to her, you are smiling to all the conditions that's creating him or her in this moment. Als je naar hem of haar glimlacht, dan glimlach je naar al die voorwaarden die ervoor hebben gezorgd dat hij of zij er nu zo is op dit moment. He or she is beyond your view, your sight. You are not God in your view or your sight. You are not God in your form about him or her. But when you stop and you smile, with the insight of Vosan, you can see the whole stream of life going through him or to her. Dus hij of zij overstijgt jouw zienswijze of jouw teken. En als hij of zij voor je gaat, dan gaat dat verder dan dat jouw zienswijze of teken. En je kan de hele stroom van leven zien die door hem of haar heen stroomt. In this moment you stop and you in touch deeply with all of her pain, her sorrow, her joy and her happiness. You accept him or her completely the way he is or she is. Dus als je diep kijkt, dan ben je op dat moment in contact met al zijn verdriet, al zijn pijn, al zijn vreugde, al zijn geluk. En dan accepteer je hem of haar precies zoals hij of zij op dat moment is. And when you practice a step of walking meditation in peace, en als je dan een stap zet in loopmeditatie, in vrede, you are practicing giving also. Dan beoefen je ook geven. Because you are giving your stability, your freshness to the world around you. Want je geeft je stevigheid en je frisheid aan de wereld om je heen. You can bear the impulse within you. You can slow down and walk on this beautiful earth. En je kan de impuls in je verdragen en je kan langzamer gaan en op deze prachtige aarde lopen. According to the legend, volgens de legende, the day the Buddha was born, he stepped out of his mother's right side. De dag waarop de Boeddha geboren werd, stapte hij uit de rechterzij van zijn moeder. And then he stepped down on earth, he walked 7 steps. En toen hij op de aarde stapte, toen zette hij 7 stappen. And underneath each of his steps, there is a beautiful lotus flower blooming. En onder elke stap bloeide er een prachtige lotusbloem. So when the Buddha walked like that with the 7 steps, he offered the whole world his joy, his happiness, his peace. En toen hij zo 7 stappen zette, toen bood hij de hele wereld zijn vreugde, zijn geluk, zijn vrede aan. So you can go on, and you are intelligent, so you can think a lot of way of giving. Dus je kan doorgaan en jullie zijn intelligent, dus je kan een heleboel manieren bedenken om te geven. And when we practice mindfulness, we also support patience. We support the delivery of the Buddha within us. En als we
volle aandacht beoefenen, dan steunen we ook het geduld. En we steunen de geboorte van die Boeddha in ons. Last week in my Dharma discussion, on the last day, a woman shared that she doesn't dare to take the 5 mindfulness training because it's so difficult for her to stop eating meat. En vorige week in zijn Dharma deel familie, toen deelde er een vrouw dat ze de 5 aandachtsoefeningen niet aan kan nemen, omdat ze niet kan stoppen met het eten van vlees. When we practice the mindfulness training, we allow love to be blossom within our heart. En als we de 5 aandachtsoefeningen aannemen, dan staan we de liefde toe om in ons hart geboren te worden. Aanwezig te zijn. I asked some friend to share their experience in practicing the 5 mindfulness training to her. En ik vroeg om een aantal vrienden om met haar hun ervaring te delen met de beoefening van de 5 aandachtsoefeningen. And those sharing was very precious. En dat was een hele kostbare, het was heel kostbaar wat ze deelden. Very deep sharing. Heel diep. And I also share with her how I practiced. En ik heb ook met haar gedeeld hoe ik oefende. I told her that the 5 mindfulness training help us to cultivate the compassion and love within us. En ik zei haar, de 5 aandachtsoefeningen helpen ons om mededogen en liefde in ons te laten groeien. I told her that perhaps 10 years or 15 years ago, I don't remember, there was this documentary about food. En ik vertelde haar dat er 10 of 15 jaar geleden een documentaire was over voedsel. And in this movie, they saw the cow being moved into slaughterhouse. En daarin zagen we hoe een koe het slachthuis in werd gebracht. The cow was so fearful. De koe was zo bang. When in the movie, when that day, when people come and lead the cow resists to leave their barn. They know that day is their turn. En die dag, toen de mensen kwamen om die koe op te halen, toen weigerde die koe om de stal te verlaten en hij wist dat het zijn beurt was. The cow doesn't want to move. It resists walking. And there's a tear in their eyes. En die koeien die wilden niet weggaan. Ze weigerden om te lopen en sommigen hadden tranen in hun ogen. And it was so moving to see that documentary. En het was heel erg indrukwekkend om die documentaire te zien. I think the name of the documentary is something like A Diet for America or something. I don't remember exactly the name. What? A Diet for America, I think. Ik denk dat de naam van die documentaire was A Diet for America. I don't remember the name. Een dieet voor Amerika. But it was so moving, and I told her that when the animal was killed, then because they are also like us, they are very fearful, they are very stressed. So the moment they are killed, all of their body will secrete the stress hormone, the different hormone of fear and anxiety. Dus ik vertelde haar dat als die koe gedood wordt, dan is hij heel erg bang, net als wij. En dan scheidt zijn lichaam het stresshormoon uit van angst. So when the animal was killed, all of these hormone, the stress hormone, due to fear and anxiety, penetrate into their meat, and we consume that. En dus als dat dier gedood wordt, dan verspreidt zich dat stresshormoon door het hele vlees en dat is wat we consumeren. And we consume all of these material, all of these hormone left behind in the meat.
En we consumeren al die hormonen die in het vlees zijn achtergebleven. So physically, I am not talking about spiritual dimension yet, but physically, we are already affected by consuming feed, by absorbing, taking all of the stress from the killing animal. Dus fysiek gezien, en dan heb ik het nog niet over spiritueel gezien, maar fysiek consumeren we al die stress die wordt geproduceerd door de dieren. The plant De planten also secret substance to defend itself when it was killed. die scheiden ook een bepaalde substantie uit om zichzelf te verdedigen als ze worden gedood. But the plant, to a lesser degree, is not affecting us as much as the animal. Maar die planten die hebben niet zo'n groot effect op ons als de dieren. But because we have to live, so something has to die for us. Maar we moeten leven en daarom moet er iets voor ons doodgaan. So when we eat vegetable, we are also killing the vegetable. Dus als we groente eten, dan doden we die groente ook. But we try to reduce the suffering as much as possible. Maar we proberen het lijden zoveel mogelijk te beperken. And in the old day, in Vietnamese culture, when people go out and cut the plant, they also communicate and talk to plant, asking them to allow us to take its life for us. En vroeger, in de Vietnamese cultuur, als de mensen op pad gingen om planten te doden, dan communiceerden ze ook met die plant en dan vroegen ze de toestemming om zijn leven te nemen voor ons, om te eten. So when we eat the flesh of the animal, we bring in the substance that can affect our health. And when we eat the flesh of animal, when it suffers like that, we are destroying our compassion. Dus als we het vlees eten van dieren, dan heeft dat effect op onze gezondheid. En als we die stress consumeren, dan vernietigt dat ons mededogen. The most tragedy of human being is that we become indifferent. En de grootste tragedie van de mens is dat we onverschillig worden. Each one of us carry within us a baby Buddha. Ieder van ons heeft een baby Boeddha in zich. And that is our capacity to love, to understand. En dat is ons vermogen om lief te hebben en te begrijpen. The capacity to be compassionate, to love. En het vermogen om mededogen te hebben, om lief te hebben. But through the experience of our life, our heart becomes stiffened, become hard. Maar door de ervaring in ons leven wordt ons hart stijf en hard. And we are not able to cry. We are not able to move in front of other people suffering. We move in the state of indifference. En we zijn niet in staat om te huilen of ontroerd te worden als andere mensen lijden, want we zijn onverschillig. And that is a tragedy for anyone who had moved into this state. En dat is een tragedie voor iedereen die in deze staat is geraakt. When we practice the mindfulness training, we learn to bear life, to carry life with all of its difficulty. En als we de aandachtsoefeningen beoefenen, dan leren we om het leven te dragen, te verdragen met al zijn moeilijkheden. Life sometimes offers a lot of difficulty and challenge. Het leven brengt vaak heel veel moeilijkheden en uitdagingen met zich mee. The mindfulness training helps us to face the challenge of life. En de aandachtsoefeningen helpen ons om die uitdagingen van het leven daarmee om te kunnen gaan. And it helps to protect our heart
being falling into indifference. En het helpt om ons hart tegen onverschilligheid te beschermen. So that we can still be sensitive to other people's suffering and our own suffering. Zodat we nog steeds gevoelig kunnen zijn voor het lijden van anderen en van onszelf. And the moment we are sensitive to suffering, we become very patient. En op het moment dat we gevoelig zijn voor dat lijden, worden we heel geduldig. We can have a lot of strength facing the challenge. En we kunnen heel veel kracht hebben om die uitdaging het hoofd te kunnen bieden. The flower of patience is born from the fact that we are in touch deeply with suffering. En de bloem van het geduld wordt geboren door het feit dat we diep in contact kunnen zijn met lijden. The moment that we have this deep insight into suffering, we become very patient. Het moment dat we dat diepe inzicht in het lijden hebben, worden we heel geduldig. Because anything that we do, we know that it can cause damage. So we are very careful and we are very patient for our act. Want we weten dat alles wat we doen schade kan veroorzaken. En daarom zijn we heel geduldig en hebben we veel kracht. The practice of the 6 paramita is very deep. De beoefening van de 6 paramitas is heel diep. In the past, they gave many Dharmatalk about the 6 paramita. In het verleden heeft hij veel lezingen gegeven over de 6 paramitas. In this very short Dharmatalk, I just would like to introduce to you the practice of patience through the 6 paramita. En in deze korte lezing wil ik jullie introduceren in de 6, in het geduld als onderdeel van de 6 paramitas. I hope every one of you carry your baby Buddha well and to deliver his or her birth very soon. En ik hoop dat jullie allemaal heel goed je baby Boeddha kunnen dragen en dat hij heel snel geboren zal kunnen worden. We stop here for the walking meditation. En we stoppen nu en we gaan loopmeditatie doen. Thank you for being very patient with my talk. Dankjewel om heel geduldig te zijn voor mijn lezing.